De laatste wijn in het proefpakket is, hebben we toch gekozen voor rood. Omdat er ook rode wijn als voorjaar, in het voorjaar heel erg prettig is. En we hebben daarvoor gekozen voor eigenlijk een hele oude vriend van ons uit het assortiment, de Scaia Rosso. We zitten gebiedstechnisch in Veneto, in het noordoosten van Italië. Een gebied wat vooral bekend staat om zijn Valpolicella's en zijn Amarones. En de druif waar Scaia van gemaakt is, is ook de druif die je in veel Amarones tegenkomt, de Corvina. Er zijn meer druivensoorten die heel gebruikelijk zijn daar, Corvina, Corvinone. Maar uiteindelijk is Scaia gemaakt van 100% Corvina. Producent is een familiebedrijf die in heel vroege tijden hun druiven allemaal verkocht aan de coöperatie. Tot de zoons op een gegeven moment zeiden van ja, maar wij kunnen dit zelf ook. En ze maken inmiddels al decennia lang zeer karakteristieke, zeer eigen wijnen uit Veneto. Armando heeft met de creatie van Scaia Rossa een wijn gemaakt van 100% Corvina. Vooral gemaakt van zijn jongere stokken, waardoor de wijn heel veel fraîcheur en levendigheid heeft. En niet zozeer die hele zware kruidigheid die die wijnen uit Veneto wel kunnen hebben. En dat bewijst zich ook duidelijk in het glas. Dat heerlijke rode bessenfruit gecombineerd met tonen van pruimen en kruiderij. Best wel een warme neus in eerste instantie. Ook in die middenmond echt die bosbessen, dat rode en zwarte bosbessenfruit. Heel speels, heel vriendelijk, goede zuren. Het is een toegankelijke wijn, maar het is ook een wijn die je prima kunt combineren bij wat meer kruidengerechten bij de barbecue. Zometeen de eerste barbecue weer aangaat, dan kun je een fles Scaia er prima bij hebben. Een tip, schenk hem niet te warm. Zorg dat je hem kunt schenken op een graad of, nou, pak een beet 17, 18. Dan behoud je de frisheid en krijg ook de aroma's een kans. En bedenk, in tegenstelling tot veel van de andere wijnen, is dit geen gewone kurk of schroefdop, maar is deze fles afgesloten met een glazen stopje. Wat hem niet alleen heel veel cachet geeft, maar wat ook een fantastische en chique sluiting is voor een fles wijn. Ik wens jullie heel veel proefplezier.